Vandaag bekijk ik een programma wat ik daadwerkelijk gevolgd heb. Deels omdat ik een vriendin heb die graag ook zulke dingen kijkt. Maar ook omdat de vrouw in kwestie, Gabi Blazen, een vriendin van mij is. Nou ja, vriendin is wel erg. Ik ken haar. Ik ken haar. Ik heb haar wel eens gezien. Ik weet hoe ze heet. Maar ik heb daadwerkelijk een hele videoclip opgenomen met deze vrouw. Wat als voor Mattie mijn chick was? Dan was het leven zo goed. De Bachelorette. Kijk, waar je normaal gesproken datingprogramma's hebt, waarin twee mensen moeten kijken of ze elkaar leuk vinden. Als een date leuk is, dan betaal ik hem wel. Dus zullen we splitten? Is de Bachelorette anders? Dit is niet, oh, ik vind jou leuk, maar jij mij niet, of andersom. Dit programma gaat ervan uit dat er gewoon 20 mannen zijn die allemaal verliefd worden op een vrouw. Ook hebben ze er nog nooit van hun leven gezien. En de vrouw mag kiezen met welke man ze naar huis gaat. Nou, we gaan weer even helemaal terug naar aflevering 1. Ik weet niet hoe ver ik kom. Ik weet niet of ik 1 aflevering ga bekijken of gewoon 5. Maar we beginnen gewoon. Curland Manor, dit prachtige landgoed in Zuid-Afrika, is straks het nieuwe thuis van de gelukkige mannen die hier hun droomvrouw gaan ontmoeten. Je zit meteen in een Disney-film. Het is meteen Rick Brandstede. In dit prachtige huis in Zuid-Afrika gaat Bachelorette Gabi Blazer op zoek naar een man. Ik hoef gewoon maar 1 keer in de 3 dagen iets te zeggen in de camera. Ik heb de gruwelijkste baan ooit. Ik ga weer zuipen vannacht. Welkom bij de Bachelorette. Ver weg van hun normale leven zullen ze proberen zoveel mogelijk tijd met haar door te brengen en tijdens verschillende dates de vonk te laten overslaan. Het hele format is gewoon gebaseerd op vakantieliefde. Iedereen weet nog dat je verliefd werd op een meisje op vakantie. En toen je terugkwam, dat je ineens dacht, kut hé, ze is helemaal niet zo leuk. In Spanje vond ik je leuk, maar in Nederland hoef ik je niet meer. Dat is toch letterlijk dit programma. In de hoop keer op keer een rode roos te ontvangen en uiteindelijk haar hart te veroveren. Hoe kan Rick zo'n stem hebben? Wanneer is het punt in je carrière dat je besluit om zo'n presentator te worden? Het enige wat ik denk als ik naar deze Rick Brandstede kijk is, yo, jij hebt de allervetste baan ooit. Jij hoeft gewoon alleen maar een paar keer wat in die lens te zeggen en verder kun je gewoon alleen maar chillen. Ja, tuurlijk. Ook in die witte jurk en ik wil moeder worden en iemand waarmee ik alles kan delen, want ik doe zoveel mooie dingen in mijn leven. Als je in dit programma meedoet, lijkt het me wel handig dat je op zoek bent naar een man. De grootste open deur ooit. Nou ja, ik ben wel op zoek naar een man, ja, daarom doe ik mee. Oh echt! De mannen komen aan voor het eerst. Dankjewel. Hoe heet je? Jordi. Jordi. Jordi is mijn naam. Jordi is huurmoordenaar. Dat kan niet aan. Jordi is gewoon, betaal 1000 euro en hij schiet iemand neer voor je. Met een silencer. Hoe gaat ie? Oké. Hij ziet er zo fucking psycho uit. Het is een kleine ketting. Mm-hmm. Handgemaakt uit Zuid-Afrika. En ik zou hem graag willen omdoen. Ja, graag. echt super lief dat je ergens aan hem gedacht. Ik word een beetje bang van hem. Een ketting. Handgemaakt uit Zuid-Afrika. Hij staat leuk. Ga nu maar slapen. Rustig aan. Veel plezier. Ja, dankjewel. Ik kan uren over hem doorgaan. Hij heeft te veel van die films gekeken dat iemand zo als zo'n smooth boy zo. Veel plezier. Are you lost, baby girl? Ik kan zeggen wat ik wil, maar Gabi is wel onder de indruk. Hoi. Alles goed? Jeetje. Ik dacht van neem maar iets mee. Ja, wat super lief. Dankjewel. Deze. Oh, okay. Speciaal uit Düsseldorf. Oh. En deze komt speciaal uit Venlo. Düsseldorf? Waarschijnlijk moest je gewoon je vliegtuig vanaf Düsseldorf Airport pakken. Ja, speciaal uit Düsseldorf gehaald. Waar woon je nu precies? In Venlo. In Venlo. Venlo! Woe, Venlo! Woehoe! Venlo! Verse Limburgse rijstvlaai is heerlijk. Dan moet ik iets openmaken? Ja, maak me open. Of ben je niet benieuwd? Wat was dat? Straight up this. Maak me open, joh. Of ben je niet benieuwd? Wil je niet weten wat erin zit? Wacht, oké, okay, wacht. Je moet me helpen, hoor. Ja, doe maar rustig aan. Ja. Maar. Help haar, Mattie. Ze zegt letterlijk, je moet me helpen. Hij zo, oh, nou, ik sta hier wel lekker. Oh, jee. Dit kan niet goed zijn. Gabi, als je zo reageert, nee. Ik geloof niet dat er iets uitkomt wat ze serieus leuk vindt. Oh. En die gaan, denk ik, een jaar lang mee. Jongen. Een jaar lang? Ja. Yeah. Dan is het natuurlijk wel zo prettig als die zo lang mogelijk meegaat. Oh my god. Oh ja, oh, die heb ik al 500 keer thuisgestuurd gekregen en ze hopen altijd dat ik iets over post, maar doe het nooit. Zo lief. Zal ik vasten? Ja, hoi. Ik ben Chris. Chris, ja. Welkom. Ik ben Chris en ik bak er helemaal niks van.
The man, Richie. My man. Voor de mensen die het nog niet gezien hebben, Richie is een absolute held. Hij is mijn koning. Vrachtwagenchauffeur. Simpel als de neten. Maar een hart van goud. Goedenavond. Goedenavond. Hoe gaat het? Zo, hoppa, daar gaan we. Goedenavond. Hi. Ik pak je even je nek, grijp je het helemaal bij elkaar, zodat je precies weet wie ik ben, waar ik voor sta. Is het met jou? Ja, goed. Hoe zit het met de zenuwen? Ja, oh ja, wel een beetje. Okay. Is dat een beetje gezakt? Ja. Ja? Ja. Oké, nou, ik zit nog een klein beetje hier, dus ja. ik zit nog een klein beetje hier. Dat komt helemaal uit. Nou, ik heb in ieder geval iets meegenomen om de zenuwen een klein beetje mee te stillen. Dus niet omdat het... Moet, maar omdat ik... Shafla dit. De hele vlucht heeft hierover nagedacht. Welke joke kan ik Moet? Ik heb hem! Grap van de eeuw. Zie je elkaar later? Ja. Is goed, dankjewel. Oh joh, neem anders je fles mee. Ah, ik heb een cadeautje voor je meegenomen, maar ik neem het wel gewoon zelf mee. Meenemen. Aflevering 2. Er zijn nog allemaal andere mannen bijgekomen. Maar die maakt het maar niet uit. Je onthoudt ze toch niet. Eén iemand krijgt een witte roos. En dat is bijzonder. Dat is iemand die meteen impact heeft gemaakt op Gabi. Ik denk Richie. Kan niet anders. Er is één iemand die als allereerst op de rode loper stond. Dus ik wil deze roos aan jou geven. En je komt er later achter wat het inhoudt. Kijk eens. Alsjeblieft. Dank je, Jordi. Nou, ik denk dat het betekent een voorsprong voor meer. Hij praat bijzonder. Hij praat niet verkeerd. Hij praat gewoon heel bijzonder. Wat zal het zijn? Ik praat als een robot. Ik heb wel een witte roos. Ik heb precies de algoritmes van Gabi Blazer ontcijferd, waardoor zij mij als eerste heeft gekozen. Ik heet Jordi. En ik ben een huurmoordenaar-robot. Een witte roos, ik wil dat die jongen heel snel naar huis gaat. Want het draait niet om hem, het draait om mij. Ja, dat is die andere gasten. Tief allemaal op, hè. Het was wel aan de andere kant wel heel grappig. Ja, dit is wel wie ik ben. Ik ben van mezelf. Ik ben van mezelf gewoon tanto awkward. De hele tijd altijd. Zo ben ik. Ik dacht van, ik wil niet, zeg maar, hè. Maar je hebt echt een hele fijne, rustige energie. Deze man kan niet een zin afmaken. Dus je hebt zeg maar de robot, Jordi. En dan heb je Richie die gewoon alleen maar brabbelt. Ja, ah, nee, ik ben gewoon zeg maar zo... En ik zag je staan, ja, dan denk ik al... Ja, dus ik lul gewoon veel te veel. Ik ga een hele slechte roomie nu zijn. Ja? Maar ik ga er wel stiekem van je kapen. Ik hoop dat je dat niet echt doet. Die ding. Hey, ik ben helemaal voorstander van bromance, oké? Okay? Maar deze guys kennen elkaar een dag. Ik zou ze direct. Ja. Oh, that's it. Dat is het verschil tussen mijn generatie en de generatie van wat ouder. De wat oudere generatie vindt dat dit handje op dit billetje hieronder in beeld, dat dat gewoon kan. Nee, nope. Die tijden zijn voorbij. Leg hand op een schouder en dat is al een stap. Ik ga je pretten storen. Dat mag. Ja, mag dat? Maar ik gun het jou ook. Wat is dit voor bullshit? Dan ben je net met iemand aan het praten, komt zo'n andere gast. Gozer, oprotten. Mijn beurt. Waarom zegt iedereen echt zo, oh ja, dat mag. Dat respecteer ik. En jij mag. Nee, man. Wees gewoon die guy die zegt... Oh, papi, wat de fuck doe je? Ik ben met Gabi aan het praten. Wat onderbreek je mij? Rot de fuck op. De rozenceremonie. Voor de mensen die het niet weten... Gabi geeft rozen aan de mannen die mogen blijven. De mannen die geen roos krijgen, mogen oprotten. Mogen het vliegtuig terug naar Nederland. Ja, wat echt door mijn heen ging. Ik dacht, oh, wat ben ik een lul, weet je wel. Waarom heb ik niks gezegd vanavond, hè? Diego. Oh, fucking hell, man. Godverdomme. Deze reactie. Alsof hij gewoon zijn hele leven hierop gewacht heeft. Diego. Oh, al die jaren. Godverdomme. Oh, ik heb hier... Oh. Aflevering 3. Let's get it on. Op een gegeven moment gaan we dan daten met die guy. Maar je moet je kans grijpen. Je moet er bovenop. Weet je, het vliegtuig hier naartoe heb ik overleefd. Dan overleef dit ook. Ja, het is voor jou een grote stap in je leven. Zo, dat was wel echt een sneer. Er zijn dus twee mannen op date met Gabi. Eén is fucking bang voor het bungee jumpen. Die ander heeft scheid. Hij zegt... Dit is voor jou een hele grote stap in je leven, hoor. Ja. Fucking pussy. Kleine bitch. Het is een hele grote stap voor jou. Kleine bitch. Ik denk alleen maar, zit ik wel goed vast? Is dit alles wel goed? Ja, dat merk je beneden pas. Zo, dat zijn, dat zijn mooie woorden. Ja, het is wel de waarheid, maar het is niet echt het juiste moment om te zeggen. Dat is een brief. Ik heb misschien wel raar voor wie Jordi? Dat is voor Jordi, ja. Kom maar. Jordi! Je hebt een brief gekregen, maat.
Robot Jordi staat nog even in de oplader. Terwijl iedereen wakker is, ligt hij zo in bed. Initialiseren, algoritmes bijwerken. Ik zie hier één shot. Er zit hier gewoon een absolute artiest achterin. Op die bank. Paars brilletje, oranje broek. True artist. Ik ben echt blij dat we dit hebben gezien. Ja, toch. Ik ben echt zo blij dat we... Ja. Boom. Romantiek. We zijn tenslotte in Zuid-Afrika en dan moet je natuurlijk gewoon even wilde dieren bekijken. Maar deze boy, genaamd Joey. Spoiler alert. Joey komt een heel eind, kan ik je vertellen. En dat doet hij door gewoon zichzelf te zijn. Door gewoon van binnen nog een 14-jarig jongetje te zijn. Heb die kans dus. Hey, Rick Brandstede is er weer, dames en heren. Rick is net een week lang dronken geweest. Net weer nuchter en kan weer aan het werk. Ik had een plannetje gemaakt met mijn maatje Jordi. Als er een moment komt dat we apart kunnen nemen, dan gaan we ervoor en zeg vanavond gaan wij de hyena moten uithangen. Want ik durf het alleen niet. Nee, ik kom uit Brabant en ik ben gewoon een watje. Godverdomme, is in een carnaval. Carnaval is eigenlijk voor onzekere mensen. Hoe vond je de eerste indruk? Jouw lach en jouw tanden was meteen het eerste wat mij heel erg opviel. Nou ga ik jullie wat moois laten zien. Want ik ben er heilig van overtuigd dat dit moment waarin Gabi begint over tanden. Dat de rest van de mannen dat zag en dacht, hey, hier moeten we wat aan doen. Op een of andere manier zijn de mannen die meedoen aan dit programma allemaal overtuigd van het feit dat hun tanden niet wit genoeg zijn. Dus... sponsor deals. Joey van Herle. Eindelijk een keer de stap gezet om mijn tanden te laten bleken. Ze zijn precies zoals ik wilde. De wit vind ik niet mooi, dus dit is perfect. Mocht je nou ook een mooi glimlach willen, dan kan ik hem zeker aanraden. Wit gebit. Casper. Ik wil mijn aanstekelijke lach met jullie delen. Check daarom snel linkje in bio en profiteer van een leuke korting door kortingscode Casper20 te gebruiken. Hashtag witte glimlach. Hashtag Gabi Blaas. Hij gebruikt gewoon Gabi voor zijn tandenpromo. Chester, gisteren bij Witgebit geweest in Voorburg. Ben echt blij. André, een stralende glimlach. Ik ben super blij met het resultaat. De tandenblekers zwollen. Alle tandenblekers van Nederland hebben gewoon een 1 mail gestuurd naar al die deelnemers. Zien mijn tanden er geel uit? Ze zei ja. Willen jullie gratis je tanden laten bleken? Moet je even een poosje voor terug. Deze mannen zijn gewoon influencers geworden. Het is wat niemand verwacht had. Doe mee aan de Bachelorette en word influencer. Er is nog zoveel om te kijken. Als jullie willen dat ik nog meer Bachelorette ga kijken, laat het weten in de reacties. Ik moet Bachelorette Gabi Blazer pakken, updaten. Daar gaan de dames en heren. Tot de volgende keer. Ik ben Jordi, ik ben een robot. Bedankt voor het kijken allemaal. Abonneer op mijn kanaal en volg me ook op Instagram. Doei.